Goed, ik ga de volgende artiest aankondigen. Een van de headliners van deze dag. Ik heb niet precies gevonden, maar volgens mij gaat er sinds 2009 heel erg vaak achter elkaar in de LVK-finale gestangen. Dat klopt, hè? Volgens mij. Ik ga eens de microfoon even aanzetten van hem. Ja. Dat klopt, hè? Nee, is toch? Vanaf 2013. Oh, Wie is nou? dan kom er eens even binnen, kan ik je dat allemaal gaan vragen. Ja, goedenavond. Bjorn van Berkel. Goedenavond, vriend. Kijk eens, goeiedag. Ja, dit mogen we wel doen, zo, hè? Zeg maar zo, hè? Hoi. Tik hem aan, nou. Ja, sinds 2013, hè? Ja. En wie vaak hebben ze toen de finale gehaald? We hebben nou voor 2 weken terug was de 6e keer. 6e keer. Ja, Wauw. Uit Grubbevorst, het Volendam van Limburg, hè? Ja, dat is een beetje dus ontstaan. Totdat ik die stapte door mij, toen mocht ik het stukje overnemen. We gingen gewoon door. En Ja. we zien, ik geloof al 20 jaar onafscheidelijk in de finale geweest. Ja, geweldig. En wie oud wist ik nu, Bjorn? Daar moeten we het daar echt over hebben. Ja, officieel, wat telt zich? De beste natuurlijk. Ja, ik wil je zeggen, want Bjorn is jarig op de Schrikkeldag, dus eigenlijk is hij pas 6. Dus geef hem een heel goed... 9. Oh, 9. Oh, Ik 9. Nou, dan best de jongste, want Noah is al 10. Ja. Dus geef hem applaus, de jongste artiest van deze hele dag, maar wel een van de meest ervaren. Hier is zo het Volendam van Limburg, Grubbevorst, Bjorn van Berkel. Ja, dankjewel. Ja, lieve mensen, toes. Je zit op de bank, pak elkaar vast, ga lekker zitten. We beginnen met een schoenkeler, we gaan er wat gaas op geven. En dan komt dat vast en zeker goed. Komt ie, dat het vast en over is, we gaan schoenkelen. Ja, en als dan de tafel aan de kant gaat, de krag aan de kant. Ik zie niet voor me, de mensen gaan ook al wat hoe erin staan. Dat ze ruimte krijgen. En we gaan schoenkelen. Wiet in het zuivel staat en land voor het hertje van klaar. Deep in de winter vol kleur en de klank was voorbij. De mensen die zien door gasvrij en iedereen huurt wederbij. De glazen die klinken van zuiver allemaal een vrede. Gang met mij en twijfel nou niet. Laat alles los en geniet. Ja, we gaan dansen! Het zit al in, het komt al uit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer of wat ze is, zeg niet belangrijk is. Die zin een glimlach op die sloot. Het zit al in, het komt al uit. De wilste zin van binnenuit. Hey, wist ik wist, en dat het vast een morgen is. Muziek vult de stroot en het plein. De kind zit er een noot en refrein. De zingzaal is mij, hey, uit Limburg, toch klinkt de muziek. Hey! De teksten in ons dialect. Al klinken de klanken mij gek. Wie weet ons verstaan, nog wie Zuid samenkomt is uniek. Zing met mij en twijfel nou niet. Laat alles los en geniet. Ja, de kunt die gaas op de zuiger. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer of wat ze is, zeg niet belangrijk is. Die zullen glimlach op die stoel. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Hey, wist je wist, en dat het vast een morgen is. En als het dan gedaan is, en dat gevoel en gemist, dan vult ze echt wat vast. Ja, als we op de bank zitten, pakken jullie handjes tegen elkaar, maar goed klappen. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer op wat ze is, zeg niet belangrijk is. Die zullen glimlach op die stoel. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit.
Hey, bist du wer du bist und wer nicht was gelogen ist? Hey, bist du wer du bist und wer nicht was gelogen ist? Handje! Ja, en als we dan met die vaste lovensdag overal door die provincie heen gaan, het enigste wat ze dan altijd weer zien die veren wat boven iedereen uitkomen. Ja, die hoogheden. Ja, 2021, de hoogheid van 2020, zit overal nou ook op de bank te kijken en herinnert zich wie dat vorig jaar ging. Maar we gaan nou heen, van heen uit, naar toes, van toes uit, heen naartoe. Allemaal zwaaien naar die hoogheden, cup die besticht het, we gaan zwaaien. Hey, hey. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Let's hoop mich hemels aan op straat. Zeg, mag ik dit wat vragen? Ik ben de vaste oven kwijt. Daar is niks van gelogen. Zijn kruip die dood al dagen pijn. Zijn stemkans hij is geworden. En hij was zijn muts verloren. Toen zei ik tegen hem. En we gaan zwaaien. Beste de mens neer. De gisteren zwijden. Wie op de wagen even draaien. Beste de mens neer. De schoen verkleiden. De kindste ganzen oven los. En ik ga je hier op schoot niet zo herkennen. Trutje, ik zie ik is diezelfde vet. Beste de mens neer. Beste de prins neer. Der alleen maar leren kunt hij. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ik tof die door en hakkelde. Het is wat laat geworden. Het onderste nog zoet te gaan. Ik ben er veel verloren. Misschien heeft het toch stiekem wat confetti opgesnoven. Het komt straks wel weer boven. Dus zei ik tegen hem. Nou, de culturen. Beste de mens neer. De gisteren zwijden. Wie op de wagen even rijden. Beste de mens neer. De schoen verkleiden. De gingste ganzen oven los. En ik ga je mee op schoot niet zo herkennen. Trutje, ik zie de kist diezelfde vent. Beste de mens neer. Beste de prins neer. Der alleen maar leren kost. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. En ik noem hem weer hem en zei ik moest ik nou echt jagen. Want zonder een hoerkijn, kijk het feestje heen is slagen. Beste de mens neer, de gisteren zwijden. Wie op de wagen even rijden. Beste de mens neer, de schoen verkleiden. De kindste ganzen oven los. En ik ga je mee op schoot niet zo herkennen. Trutje, ik zie de kist dezelfde vent. Beste de mens neer, beste de prins neer. Der alleen maar. Nou, we gaan nog even met je handjes zeggen. Kumpie! Ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja. Nou, hey. Ja, ik denk dat ik hem nou met die veren hier nog voor, maar daar zit ik op de schouder op te veertjes, hè? Ja. Ik ben niet Gerard Joling. Nee, dat is net niet. Hey, zeg Bjorn. Is het Bjorn of Björn? Want iedereen zegt het anders. Dus... Zeg, maar, wie wil ze het hebben? Ik zeg maar Bjorn van Berkel. Ja.
Is goed, Lekker hè? vol. Lekker vol. Dat is ja. toch... Ja. Heel goed. Zeg maar, ik heb nog één liedje niet gehoord, dus ik wil eigenlijk nog vragen of ze nog één wil doen. Want heb dit jaar ook de LVK-finale gehaald. Jazeker. Ja, in dit aparte jaar. Ja, speciaal hè? En we laten dus dan niet van de wies brengen. Want Precies. wat we doen is herinneringen verzamelen. Ja, Druimen binnen laten komen. Hè. En geweldig. dat is wel vastenavond om geeft. Want vastenavond is die kleine momentjes, dat hoeft niet alleen maar ellende te zien. Daar Ja. maken we de spaas van. Dus wie we het in deze... Ja, voor mij is het Setting moeilijk, ook hè. doen, ja Maar natuurlijk. kijk, Hey die Björn, bedoel ik. dan gewoon ik dich niet langer steuren. Dan doen we dat liedje van die finale dit jaar hè? Dat gaan we zeker doen. We gaan 2 weken terug in de tijd. En we brengen dat heen naar dat scherm toe. Kuptie, vastenavond is! Ja, en die heupen die zijn inmiddels wel een beetje los. Kuptie! Is het die vlug op de kop? Al hij zit die gaan niet op. Wie ze van Hoes vertrokken is. Of Kees als patel van Hoes. Maar toen als zuster Kutoes. Komt met wie dat gekomen is. Wat ze toch mij maakt ieders keer. Blik dit getekend souvenir. En begon dat zijn. Want vastenavond is. Veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen. Een ver genoeg te hangen. En langer door als verstandig is. Want vastenavond is. Veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is. Nee, genoten is beslist. Met vastenavond al niet mis. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Is het niet Wilfried de mens? Voor mij zo wazelijk kind. Zolang het nergens overgijt. Als ik de swing op die stoel. Door wie een horror doet. Komt men een nacht gezelligheid. Wat ze toch mij maakt ieders keer. Liet dit getekend souvenir. Kunt u? Want vastenavond is. Veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen. Een ver genoeg te hangen. En langer door als verstandig is. Want vastenavond is. Veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is. Nee, genoten is beslist. Met vastenavond al niet mis. Met ieder sluitje joekt zich hij. Huur doet je brei, wordt dit verstijt. Dus ik en 100.000 jaar. Zien we met vastenavond klaar. Want vastenavond is. Veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen. Een ver genoeg te hangen. En langer door als verstandig is. Want vastenavond is. Veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is. Nee, genoten is beslist. Met vastenavond al niet mis. Zolang het vastenavond is. De hiering is op uw weg. Is nee, genoten al niet mis.